Soms zijn ze nog maar een dag oud als ze worden gedumpt. In het bos, in het water of zelfs in de glasbak. Als ze mazzel hebben, worden ze gevonden en komen ze bij kittenopvang moederloos. Met de vakantietijd merk je echt enorm dat de kittens gewoon gestraald worden gezet zonder pardon. Het lijkt wel of mensen de waarde van een kitten niet meer inzien. Waardoor het is gewoon, we zetten ze op straat, we gaan op vakantie en na de vakantie, goed, dan zoeken we wel weer een nieuwe kitten. Kittenopvang moederloos wordt gerund door Patricia Sluiter en Pauline Buiken. Samen hebben ze tientallen kittens onder hun hoede. Dieren die vaak als een zielig hoopje binnenkomen, omdat ze zijn verwaarloosd of mishandeld. We hebben bijvoorbeeld een kitten die er rond te lopen, die hebben we een huis in de water gegooid. Oké, leuk, kijken hoe die dus verdrinkt. Nou, uiteindelijk is er gelukkig erin bijgekomen. We hebben een kitten wat in een fietstas van een oude vrouw is gevonden. Daar hebben ze bijvoorbeeld de voetjes van afgeknipt, de teentjes van afgeknipt. Nou, noem maar op, in het bos gezet. Het is gewoon niet leuk meer. In de opvang krijgen de jonkies voeding, een chip en zo nodig medicijnen. Dat alles kost meer geld dan er aan donaties binnenkomt. Toch gaan de twee vrouwen door, voor het goede doel. Het is gewoon een roeping en het geeft zo'n enorm voldaan gevoel als je een kitten dat zo enorm in een dal heeft gezeten en bovenop kunt helpen en vervolgens gaan plaatsen. Als ze voldoende gegroeid en aangesterkt zijn, verlaten de kittens hun veilige plek om naar nieuwe baasjes te gaan.